Hoi, ik ben Robin van RJ Creations en in deze video wil ik je laten zien hoe je een preset of een template, zoals deze, kunt maken, die je in elk shot van elk video en elk project opnieuw kunt gebruiken. Laten we beginnen. Nou, ik zit hier in de edit page van DaVinci Resolve en ik heb hier een shot van een boot die over de IJssel vaart. Als ik op dit shot klik, dan kan ik hier onderaan naar de Fusion page gaan. Als ik daarop klik, dan opent hij hem dus in de Fusion page. En het eerste wat ik nu doe is even deze lijn verbreken. Dat doe ik door hier aan de rechterkant op de blauwe lijn te klikken en dan is die weg. Ik sleep hem even iets naar boven en dan pak ik er een background node bij. Dat is de eerste hier in dit rijtje. En de output van die background die verbind ik met de input van de media out. En nu hebben we een zwarte achtergrond. Dan kan ik hier rechtsbovenin bij de inspector kan ik de kleur veranderen. Stel dat ik hem een beetje deze kleur wil hebben. Dan kan ik nu dat shot die ik net verbroken heb, die kan ik weer verbinden. Dan doe ik de output daarvan, die verbind ik met de output van de background. En dan merge die hem over die background heen. Als ik dan weer op dat shot ga staan en ik druk nu op shift spatie, dan verschijnt de select toolbar. En dan kan ik nu de transform tool erbij pakken, bijvoorbeeld. En dat kan je doen door XF in te toetsen. En dan doe ik add. En dan staat hij hier nu achter. Kijk, je ziet dat die lijntjes verbonden zijn. En met die transform tool kan ik nu de size veranderen hier aan de rechterkant bij de inspector. En als ik hem nou wat kleiner maak, dan hebben we nu die afbeelding op die gekleurde achtergrond. En dan vind ik het wel leuk als daar een schaduw achter komt. Dus ik ga op die transform staan en ik druk weer op shift spatie en ik toets in shadow. En dan pak ik de drop shadow, doe ik op add. En hij heeft hier een schaduw achter geplaatst. Kan ik hier nog de sterkte veranderen of de hoek. Maar ik vind dat wel mooi als die schaduw een beetje rechts onderin zit. En misschien is het ook wel leuk om een vignet op het shot te doen. En die doe ik dan voor de transform. Want anders dan zou hij hem over het hele shot heen doen. Dus ik pak nu hier het shot. Druk weer op shift spatie. En dan druk in vignet. En dat is nu al een heel heftig vignet. Dus ook hier aan de rechterkant kan ik weer de size wat groter maken. Of bij de settings kan ik de blend wat lager zetten. Zodat hij een klein beetje dat vignet heeft. En het lijkt me ook wel leuk dat er op die achtergrond een vignet komt. Dus als ik daarop klik en ik doe weer shift spatie en ik pak nog een keer zo'n vignet erbij. Dan heeft hij die nu op de achtergrond geplaatst. Maar die is ook dus veel te heftig. Dus ik doe de size even iets groter. Beetje softness. En dan bij de settings doe ik de blend wat lager. Dus als ik hem uitzet, dan ziet het er zo uit. Als ik hem aanzet, ziet het er zo uit. Nou, dan lijkt het me wel leuk voor de template om hieronder een tekst te hebben. Dus ik ga even weer terug naar die transform, waarmee ik dus het totaalplaatje kan verplaatsen. En dan zet ik hem wat naar boven. Beetje zoiets. En achter deze merge plaats ik een tekstnode. Dat is de derde hier in dit rijtje. Die kan ik erbij slepen en dan zet ik hem hier op die lijn. En als die op die lijn zit, zie je hem geel en blauw worden. Dan kan ik hem loslaten en dan heeft hij hem gemerged. Ik vind dat wel mooi als het zo een beetje op een rijtje naast elkaar staat. Zodat het er een beetje geordend uitziet. En die tekst kan ik nu aanvinken. En dan kan ik hier aan de rechterkant een tekst plaatsen. Zutphen IJssel spoorbrug. En die kan ik hier nu gewoon even naar zijn plek slepen. Beetje hier aan de linkerkant. Alleen als ik er nu wat achter zou typen, dan zie je hem aan de linkerkant groter worden. En ik vind het wel mooi als die gewoon altijd gelijnd is met de onderkant van die foto. Dus als ik dit weer even weghaal, dan kan ik nu ook de anchor point hier op links zetten. Dan gaat het geheel wel naar rechts, maar dan sleep ik hem hier gewoon weer mee op zijn plaats. Zoiets. Mag wel iets kleiner. Als ik nu op die kleur klik, dan kan ik hier met dit pipetje bijvoorbeeld deze kleur pakken. En hem wat lichter maken, zodat hij een beetje in dezelfde stijl is. Druk ik op OK. Nu denk ik dat die tekst nog wel iets naar beneden mag. En dan ga ik maar naar de transform achter mijn shot. En die doe ik ook iets naar beneden. Misschien mag die nog wel iets groter ook. En die tekst, die zet ik nu hier neer. Nou kan je die elke keer weer opnieuw gaan bouwen. Maar je kan er dus ook een template van maken die je elke keer weer opnieuw kunt gebruiken. En waarmee je zelfs nog kunt aangeven wat je allemaal wil veranderen. En hoe maak je nou zo'n template? Nou, dat doe je als volgt. Je selecteert alle nodes, behalve de media out.
En dan ga je gewoon op één van die noten staan en dan druk je op de rechtermuisknop. Dan ga je naar macro en dan ga je naar create macro. En dan krijg je dit veld met allemaal dingetjes. Ziet er heel intimiderend uit, maar het valt mee. Ik zal het je stap voor stap uitleggen. Ik ga hem eerst een naam geven. En ik noem hem plaats plus titel achtergrond. Maak deze even klein. Dan heb ik hier alle notes die hier ook beneden staan. En dan kan je dus gaan aanvinken wat je allemaal later nog wil veranderen. Dus stel je voor dat je de tekst nog wil veranderen. Wat natuurlijk wel handig is als je een template hebt. Dus dan ga ik hier naar de tekst. Deze maak ik even klein. En dan hebben we de tekst zelf. Je kan hier nu ook trouwens zo'n tekstnoot aanvinken. En dan zie je hier alle namen van de dingen die je kan veranderen. En bij de tekst doe ik dus nu de styled tekst. Dat is dit gedeelte. De font, de stijl, de color, de green, de blue. Alpha hoeft voor mij niet. De size wel en de tracking vind ik ook wel leuk om te kunnen aanpassen. Tracking, dat is als ik hier aan deze slider trek, dan zie je hierachter het woord wat meer verspreiden, zeg maar. Dubbel klikken en dan komt hij weer terug. Goed, dat wil ik allemaal bij de tekst aan kunnen passen. Layout doe ik niks mee. Transform doe ik even niks mee. Shading ook niet. Dus die tekst die staat goed. Dan heb ik nog het vignet 1. Dat is degene die op het shot zelf zit. En daar wil ik de blend van kunnen aanpassen. Als ik op die vignet noot klik, dan kan ik hier rechtsbovenin gaan naar settings. En die blend, daarmee kan je hem dus heel heftig maken of minder heftig. En die wil ik nog kunnen aanpassen. Dus die heb ik erin staan. En datzelfde wil ik ook doen bij de vignet die op de achtergrond zit. Dus die zit hier ook bij common. Dan klik ik daar ook de blend aan. Maak die weer klein. En de achtergrond wil ik de kleur van kunnen aanpassen. Dus ik ga naar de achtergrond. Dan naar color. Dan ga ik naar type. Color. Green. Left. Blue. En alpha. Eigenlijk hoeft voor mij die alpha niet. Dus die zet ik weer uit. Nou, dat is het. Nu heb ik alle velden aangegeven die ik later wil aanpassen. Nu ga ik hier naar deze drie puntjes. En dan doe ik save as group. En ik zet hem even op de desktop. En dan heeft hij dus de naam plaats plus titel plus achtergrond punt setting. Druk ik op save. En dan staat hij daar. Dan kan ik deze dicht doen. En hoe krijg je hem nou dan in je effecten? Nou, we zitten nog steeds in de Fusion page. En hier linksbovenin heb je dus effects. Als ik hier nu ga naar templates, dan naar edit, dan naar effects. Dan kan ik hier op deze drie puntjes klikken en dan kan ik gaan naar show folder. Dan staan hier al een paar mapjes in en ik maak er nog even een mapje bij. Dus ik doe hier rechtermuisknop, nieuwe map en ik noem hem even test met hoofdletters. Daar ga ik even in staan en dan ga ik naar de desktop en dan pak ik die .setting file die we net gemaakt hebben. Doe ik command of control C. Ga ik naar dat mapje, doe ik command of control V en dan staat hij daarin. En nu, als ik hier naar de linkerkant ga, naar effects, dan staat dat mapje test erbij met daarin de plaats plus titel en achtergrond. Nou, als ik nu naar de edit page ga, dat is hier onderaan, en ik pak eventjes een ander shot erbij, die sleep ik hier zo achter. Dan klik ik op dit shot, dan ga ik linksbovenin naar effects, nog een keer naar effects en dan heb je hier het mapje test. En daar staat hij in, de plaats plus titel en achtergrond. Als ik er overheen hover, dan zie je al een beetje wat het effect gaat doen. Die kan ik nu slepen naar dit shot. Of dubbelklikken, dan doet hij het ook. En nu staat hij erin. En nu kan ik hier gewoon de naam veranderen. In Maastricht, de ENSI groeven. En misschien wil ik hier de kleur van de achtergrond wel een beetje groen hebben. En misschien wil ik de tekstkleur hier wel een beetje lichtgroen hebben. Druk op oké. Dus dat kan je nu allemaal aanpassen. Ik heb hier twee keer een blend van de vignettes. Dus als ik die bovenste naar links trek, dan zie je dat hij hem helemaal verwijdert. En als ik hem helemaal naar rechts trek, dan zie je hem helemaal heftig worden. En als ik die onderste pak, dan kan ik ook het vignet op de achtergrond heftig maken of helemaal weghalen. En die template die kan je dan op elk shot gaan gebruiken. En dan heb je een stijltje voor je video. Nou, dan kan het zijn dat als je verder aan het editen bent, dat je per ongeluk zo hier bij een shot op het videogedeelte staat bij de inspector. Dat je denkt, ja, waar zijn al die controls nou gebleven?
Nou, die zitten hier dus bij de effects. En dan kan je er allemaal weer bij. Dan wil ik je nog even laten zien hoe je een custom control kunt maken. Die vind je normaal gesproken niet in de inspector. Dus die moet je zelf eventjes gaan maken. En ik laat je stap voor stap zien hoe je dat moet doen. Dus ik ga nog weer even naar dat eerste shot. En hier zie je hem dus niet bij effecten staan. Omdat deze nog gemaakt is in Fusion. Dus we gaan nog even terug naar de Fusion page. Stel dat je nou bijvoorbeeld bij de drop shadow een aan-uitknop wil hebben. Dat je dus wel of niet die drop shadow ziet. Dan kan ik hier nu op die noot klikken. En dan kan ik hier helemaal rechtsbovenin bij de inspector. Hierbij de naam drop shadow met mijn rechtermuisknop. En dan ga ik naar edit controls. En hiermee kan je een custom control maken of een bestaande control veranderen. En ik doe nu een custom control. Dus geef ik de naam schaduw aan uit. En ik wil dat die in het tabblad controls komt. Dus dat is hier de page. Dus daar zet ik hier op controls. En dan kan ik hier bij de input een checkbox control aanvinken. En dan druk ik op OK. En dan zie je hier aan de rechterkant zie je dat er een tool bij komt. De schaduw aan uit. Alleen als ik hier nu op klik, ja, dan gebeurt er niks. Want ik moet hem nog wel vertellen van wat moet hij dan aan en uitzetten. Nou, hier bij de settings heb je dus die blend, waarmee je hem dus ook aan en uit kan zetten. Maar ik kan die blend ook een expression geven. Dan ga ik hier op het woord met mijn rechtermuisknop en dan ga ik naar expression. En dan pak ik met mijn muis deze plus en dan hou ik mijn muisknop ingedrukt. Dan kan ik deze pijl, die kan ik zo trekken naar de controls. En die trek ik dan, terwijl ik hem nog steeds ingedrukt hou, naar de schaduw aan uit. En dan laat ik hem los. En nu staat hier bij de expression schaduw aan uit. Ga ik nu weer naar de controls. Als ik hem hier aanvink, dan is de schaduw aan. Als ik hem nog een keer op klik, dan is die uit. Dus dan hebben we een aan-uitknop. En die kan je ook weer meenemen in je macro template. En dat kan je bij elke noot doen die je maar wil. Stel dat je nou bijvoorbeeld die vignette die op het shot zit, dat je die ook een aan-uitknop wil geven. Dan ga ik hier weer op die noot staan. Dan ga ik hier bij de inspector rechtermuisknop en dan naar edit controls. En deze komt ook in de control pagina. En die noem ik vignette shot aan uit. En dan doe ik hier weer een checkbox control. En dan druk ik op OK. En dan zie je hem hier erbij komen staan. En hier doe ik hetzelfde trucje. Ik ga naar de settings. Dan bij de blend rechtermuisknop. Dan naar expression. De plus klik ik aan, hou ik ingedrukt. Ga ik naar controls. En dan ga ik naar die vignette shot aan uit. Laat ik hem los. Als ik nu weer terug ga naar die controls, kan ik hem hiermee aan en uitzetten. En ik zet hem nu weer even aan. Nou, ik kan hier dus gewoon weer een macro van maken. Dus ik selecteer alle notes behalve die media out. Doe ik op de rechtermuisknop op een van die notes. Ga ik naar macro. En dan doe ik nu create macro. En die noem ik plaats plus titel met aan uit knoppen. En dan vink je weer aan wat je allemaal wil veranderen. Ik doe nu gewoon alleen heel even de tekst. En de tekst doe ik hier de stijltekst, font, stijl, color, green, blue en de size. De achtergrond willen we de kleur nog kunnen veranderen. De drop shadow, daar hadden we dus die aan-uitknop gemaakt. Die zit hier bij de controls, staat hier nu onderaan. Die vink ik hier aan. En bij de vignette op het shot, dat is die eerste vignette, daar hebben we ook een aan-uitknop gemaakt. Dus die zet ik hier ook aan. En zo kun je dus alles aanvinken wat je wil veranderen nog later. Ga ik hier weer naar die drie puntjes. En doe ik Save as Group. En ik zet hem weer op de desktop. En dan doe ik op Save. Dan ga ik hier weer bij de effects naar effects. En dan die drie puntjes. Show folder. En daar is dus mijn testfolder waar de eerste al in stond. En op de desktop heb ik nu die andere staan. En die plaats ik hier nu in. Ik zie trouwens dat hij die naam een beetje veranderd heeft. Dus hij heet nu uitknoppen. Maar goed, het gaat even om het voorbeeld. Ga ik weer naar DaVinci. Dan ga ik naar de edit page. Bij de media pool nog even een ander shot erbij. Bijvoorbeeld deze tulpen en de koeien. Ik klik erop. Linksboven weer naar effects. Dan weer naar effects. Dan naar mijn testfolder. En daar staat hij dan, de uitknoppen. En die sleep ik er nu op.
En nu zie je hier ook die aan-uitknoppen die we hebben gemaakt. De schaduw aan en uit, die werkt. En de vignette op het shot aan en uit, die werkt ook. We kunnen nog steeds de tekst aanpassen. Polder, landschap. Kan ik de kleur weer aanpassen van de achtergrond. Misschien wil ik deze wel een beetje oranjeachtig. En ik vind het wel mooi een beetje in dezelfde kleurstijl te blijven. Dus ik ga hier naar de kleur van de letters. Druk op het pipetje, ga ik naar die kleur. Dan heeft hij dezelfde kleur. En als ik die dan maar wat lichter maak, dan blijf ik een beetje in hetzelfde stijltje. Druk op oké. En nu heb ik mooi zo drie achter elkaar. En die template kan je dus elke keer weer opnieuw gebruiken. En ja, die naam die was hier nu gek geworden. Dus als ik nu nog even terug ga naar die folder. En ik verander hem van uitknoppen in Robin test. Als het goed is, verandert hij dat hier nu ook. Ja, dan heeft hij die naam veranderd. Maar ik kan dus ook een naam geven die je maar wil. Nou, zo maak je dus een template. Nou heb ik twee templates gemaakt die je zelf kunt gebruiken. En die eerste, dat is er eentje. En daar zit een positie, zoom in de hoek bij, de schaduw, een vignet, een blur en een zwart-wit. Dus als ik nu bijvoorbeeld hier bij die positie uitzoom en ik doe hier de schaduw aan, dan kan ik hier nog alles veranderen bij de schaduw. Ik kan een vignet op het shot doen en ik kan dat vignet zelfs een kleurtje geven, als ik dat zou willen. Maar goed, ik vind meestal zwart wel het mooiste voor een vignet. Maar je hebt natuurlijk ook wel eens dat je zo'n witte, bruiloftsachtige kleur wil. En ik heb hier een blur. Dus je kunt de blur aan en uitzetten. En een zwart-wit gedeelte. Dus dan kan je hem zwart-wit maken. En het leuke is dat je dit soort dingen ook kunt keyframen. Stel dat ik nu bijvoorbeeld wil dat hij vanaf, even kijken, vanaf 3 seconden geblurred is. Dan kan ik hier nu de blur aan en uit doen. Als ik die blur hier op 0 zet, dan is die het hele shot scherp. Kan ik hier een keyframe plaatsen. En stel dat ik hem vanaf 2 seconden geblurred wil hebben naar die 3 seconden toe. Dan doe ik hier nog een keyframe. En dan ga ik naar dat tweede keyframe. En dan doe ik daar de strength zo veel als ik hem wil. En als ik er nu doorheen ga, dan gaat hij, het eerste stukje is die dus gewoon scherp. En van 2 naar 3 seconden wordt hij langzaam onscherp. Die kun je resetten door op het woord te dubbelklikken of hem gewoon uit te doen. En misschien wil je dit shot wel in een hoek. Dus dan ga je hierboven naar de positie. En dan verander je de hoek zoals je hem hebben wil. Meer naar links of meer naar rechts. Nou ja, je kunt van alles doen. En ik heb hem geprobeerd zo Nederlands mogelijk te maken. Met allemaal Nederlandse woorden erin. Zodat jij het goed snapt allemaal. En die andere die ik gemaakt heb, dat is een background template. In die background template kun je de achtergrondkleur veranderen. Bijvoorbeeld een beetje deze kleur. Ik heb er een vignet bij gedaan die je aan en uit kan zetten. Zo is die uit, zo is die aan. En hier kun je weer van alles veranderen. Je kunt ook in plaats van een solid color bijvoorbeeld een four corner gradient doen. En dan kan je al die kleurtjes van al die hoeken kan je zelf aanpassen zoals je hem wil hebben. En er zit ook een horizontaal effect in. Als ik bijvoorbeeld de rechterkleur hier groen wil hebben, gaat hij van rood naar groen. Je kan hem ook zetten op gradient. Dan kan je ook weer de kleuren aanpassen. En nou, ik laat hem even op die solid color staan. En dan zul je misschien denken van ja, dat zit toch allemaal al in DaVinci Resolve zelf. Ja, dat klopt. Je kan hier wel een achtergrond in doen. Als ik hier links naar de effects ga en daar naar de generators. En ik doe hier een solid color. En als ik daar dan op ga staan, dan kan ik hier alleen maar die kleur aanpassen. In wat je maar wil. Maar ik kan hier niet een vignet op plaatsen. Als zoek ik hier links op een vignet. En die zit hier bij de OpenFX. Als ik die erop sleep, dan gebeurt er niks. En ik kan die solid color ook niet veranderen in een gradient of zo. En vandaar dat ik dus deze heb gemaakt. Nou, als je die templates wil hebben, dan kun je gaan naar mijn website. En dan bij de shop heb ik hier de DaVinci Resolve effecten. En ik vraag er €5 voor. Alleen hij staat hier op €5,39 op dit moment. En dat komt omdat ik op mijn website alleen maar dollars kan invoeren. En het ligt er een beetje aan wat de stand van die dollarkoers is. Wat voor een eurobedrag die er hier aan hangt. Ik weet even niet hoe ik dat moet veranderen. Wil je er nou wel precies €5 aan uitgeven, dan kun je ook gaan naar mijn Ko-fi page. En dan heb je bij de shop heb je hem ook staan. En hier is die exact €5. Maar als je een donatie wil doen, dan kun je ook een hoger bedrag invoeren. Dus als je denkt, nou, ik heb wel zin om Robin €350 te geven, dan doe je gewoon 350.
Buy Now en dan kan je hem afrekenen. Op een website kan je dat trouwens ook doen, zo'n donatie. Als je naar Add to Cart gaat en je gaat naar Checkout, dan kan je hier nog een optionele donatie doen. En als je denkt, nou, ik wil Robin sowieso wel een donatie geven, dan vind je hier op de homepage helemaal onderaan een donatie gedeeld. Dat zou ik heel erg fijn vinden, want dankzij jullie donaties blijf ik gemotiveerd om gratis tutorials voor je te blijven maken. Als je hem gedownload hebt, dan vind je hem in je download folder. En daar kan je dan dubbelklikken op het bestand. Zorg er wel voor dat DaVinci geopend is. In DaVinci zegt hij dan install Robin's effecten. Druk je op install en dan zijn ze geïnstalleerd. Als je nu in de edit page gaat naar effects en dan naar generators, dan heb je hier een mapje met RJ creations. En daar staat de achtergrond vignet. Die kun je er nu zo inslepen. En hiermee kan je dus die achtergrondkleur veranderen in welke kleur je maar wil. Bijvoorbeeld dit. En als wat ik je net liet zien, wel of geen vignet. En daarboven kan je dan bijvoorbeeld een shot plaatsen. Nou, ik pak nog een keer die van Zutphen erbij. En als ik dat shot aanklik en ik ga hier linksbovenin weer naar effects, dan ga ik in plaats van naar generators, ga ik hier nu naar effects en dan naar RJ creations. Daar vind je die andere. En als ik die hier nu op dit shot sleep, dan kan ik hier nu bij de inspector de zoom veranderen. Dus maak hem wat kleiner. Ik kan hem de schaduw geven. Ik kan hem een beetje een hoek geven. Ik kan een vignet op het shot doen. Dan kan je nog van alles aanpassen. Ik kan hem blurren of niet blurren. Of zwart-wit maken als je wil. En als je het kleurtje wil aanpassen, dan ga je naar de achtergrond en vignet. En dan pak je hier weer de kleur. En die maak je dan groen of wat je maar wil. Nou, ik hoop dat je wat hebt gehad aan deze tutorial. Zo ja, geef een duimpje of abonneer je op mijn kanaal voor zover je dat nog niet hebt gedaan. Daar vind je nog veel meer DaVinci tutorials. In ieder geval, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.